openstelling van onder andere het homohuwelijk en bevordering van inclusiviteit in de Surinaamse samenleving zijn anno 2023 een must. Met deze boodschap verklaarde het LGBT-platform in Suriname de Pride Month officieel voor geopend. De organisatie stelde collectief dat niet alleen in de maand oktober wordt gewerkt aan de positieverbetering, maar ook aan bewustwording over gelijke rechten. Omar Overman, voorzitter van het LGBT-platform in Suriname, acht het hoog tijd om de wetgeving te regelen die zich lenen voor creatie van een gezonde omgeving. Er zijn hulpverleners, zorgverleners die niet in staat zijn om correct om te gaan met zulke mensen die nog bias hebben daarover. En dat willen wij terugdringen. Er zijn mensen die al heel lang relaties met elkaar hebben, die dat niet erkend kunnen hebben bij de staat. En nu dreigen om een heleboel problemen daardoor te krijgen met hun pensioenen, met hun onroerend goed, hun woningen, alles. Als eentje komt te overlijden, ze zijn niks voor elkaar volgens de staat. En dat kan niet in een land waar we zeggen dat we niet discrimineren en dat we voor iedereen gelijke kansen willen hebben. Van, als je het nog niet snapt, stap naar ons toe, om niet per se naar een persoon, maar naar de organisaties toe, om jouw wegwijs te maken van hoe zit het nou precies in elkaar. We zijn gewoon normale mensen, net als iedereen. En we willen gewoon dezelfde rechten die iedereen heeft, diezelfde rechten willen we ook hebben. Coördinator van de Pride Month 2023, Omaira Tulsi, zei voort dat het openstellen van het homohuwelijk een belangrijke mijlpaal is voor de LGBT-gemeenschap. Acceptatie van de rechten gaat gepaard met het blijven inwinnen van informatie. Heel veel dingen worden ons aangeleerd, waardoor we al een bepaalde voordeel hebben, zonder dat we zelf goed hebben nagedacht over hoe we eigenlijk denken over de situatie. Dus ik denk dat de eerste stap is het vooral het gesprek aangaan met iedereen, zodat we de samenleving kunnen betrekken bij het besluit. En dat het niet iets is wat alleen maar wordt getrokken door de community zelf, maar wat eigenlijk de hele samenleving aangaat en ja, ook draagt op die manier. Sta open, probeer nieuwe informatie tot je te nemen. En ja, ik denk dat dat het belangrijkste is, openstaan. De Pride Month duurt tot en met 31 oktober.